Zit jij ook een zwembus? Ja. Het water is nu bevroren, hè? Ja, maar we gaan binnen dan. Oh, in het binnenbad. Ik denk dat nu zo op buiten. Zo koud natuurlijk. Ja. Nou, zullen we maar eens gaan voorlezen? Ja. Ja. Nog 100 nachten slapen. Nou, toen ik vanmorgen wakker was, dan dacht ik van nou. Dus even kijken waar het over gaat. Het is nog 100 nachtjes slapen tot Doris jarig is. Doris, dan tellen tot 10. Niet tot 100. Zo lang duurt het dus nog. Maar zo lang kan Doris niet wachten. Ze wil een feest. Ze moet morgen en niet over 100 nachtjes, maar nu. Nee, Doris, zegt mama. Er is nu niemand jarig. Dus vieren we ook geen feest. Ga jij maar fijn spelen. Ik wil met de naaimachine spelen, zegt Doris. Ja hoor, ga maar lekker knippen, zegt mama. Knip, knip, Doris. Knip, knip, knip. Doris gaat naar boven. In de kast hangen allemaal kleren. Knip, knip, knip. Ze heeft dan een heleboel driehoeken nu. Maar nog lang niet genoeg. In de tuin hangen de mooiste kostuums samen de waslijn. Knip, knip, knip. Bij de tante hangen de waslijnen vol kinderkleren. Knip. De bel gaat. Doris doet open. Doris, zegt de agent. Heb jij al die driehoeken uitgeknipt? Ja, zegt Doris. Dat mag van hoor. Zo, zegt de agent streng. Mag ik je moeder dan even spreken? Iedereen gaat mee naar binnen. Dan vallen alle monden open van verbazing. Wat een mooie slinger. Mama komt de kamer in, ze schrikt. Doris, wat doen al die mensen hier? Het meisje wijst naar een vlaggetje. Hé, die is van mijn jurk, zegt ze. En dan moet iedereen lachen. De clown, de prinses en de circusdirecteur. De politieagent en de kinderen. Zelfs mama. Ze vieren een groot feest en ze dansen door tot laat in de avond. Mama was niet eens boos. En de politie was niet eens boos. Allemaal kleren kapot geknipt. Dat is hierboven. Hij moet lopen. Ik moet het buiten zo zien. Dit is een ja, ze leven ook al bij jou slapen. Dat is de lof van ons. Ja, dat weet ik niet. Hij is toch voor 6 uur.